Se li muoveri so.
Dat was een uitvoering van het Requiem opus 48 van Gabriel Fauré. Met de Franse uitspraak, zoals u waarschijnlijk is opgevallen. Sanctus Pie Jésus Agnus Dei. Met de sopraan Laurence Guillot, de bariton Thomas Tatzel, maar vooral ook het Groot Omroepkoor en het Radio Philharmonisch Orkest. Allemaal onder leiding van gastdirigent James Gaffigan. Hier in de grote zaal van het Concertgebouw in Amsterdam tijdens het zondagochtendconcert. En vanwege de bijzondere orkestratie van dit werk was de aanvoerder van de altviolen, Frank Braquet, dit keer de concertmeester. Groot Omroepkoor werd voor deze gelegenheid ingestudeerd door Florian Helgaard. En ook de naam van de organist die het grote Maarschalkerweerd orgel bespeelde mag niet ontbreken. Dat was Niek van der Meij. Ik zie de dood als een vreugdevolle bevrijding. Een verwachting van de gelukzaligheid aan de andere zijde van het graf. Niet als een smartelijk afscheid. Zo heeft de componist Gabriel Fauré ooit in een interview verteld. En zoals we hebben kunnen horen is zijn requiem dus niet angstaanjagend, maar troostend en zachtmoedig.